Hallo allemaal, daar zijn we weer. We vertellen in dit filmpje een beetje hoe het met ons gaat. Privé en werk. En Jinke, hoe gaat het met ons privé? Ja, nou, het gaat heel goed met ons. De zondag dat jullie dit filmpje gaan bekijken, is het precies 9 jaar geleden dat we naar Zuid-Afrika zijn vertrokken vanaf Schiphol. En ja, we voelen ons zo gezegend hoe de Heer heeft voor ons heeft gezorgd de afgelopen 9 jaar. En we mogen hier geweldig werk doen. Ja, en niet alleen met het werk voelen we ons zo gezegend, maar ook onze jongens. Voordat we vertrokken hebben we diverse reacties gekregen, heel uiteenlopend. De ene zei, wat doe je de jongens aan? En de ander zei, zo'n ervaring pak je ze nooit meer af. Maar terugkijkend op de afgelopen 9 jaar, als ik zie hoe Doortje en Ruben hun 10e jaar hier in Zuid-Afrika doorgebracht hebben. Ja, gewoon geweldig. Dat pakken we ze nooit meer af. Nou, en inmiddels wonen de jongens alweer op 10.000 kilometer bij ons vandaan. Dus ver. Maar Doortje die studeert alweer een paar jaar in België. En Ruben inmiddels in Nederland. Het gaat goed met hun. En met ons ook. Ook al missen we hun natuurlijk. Dat is logisch. Maar het is goed zo. We hebben het ook samen heel erg goed. Ja, dus dat is wel mooi. Nou, een van, ik denk het grootste hoogtepunt van dit jaar is, was afgelopen week hebben wij eindelijk, 6 jaar nadat Theo de droom heeft gehad van het Lighthouse, hebben we het koopcontract van het erf kunnen ondertekenen. En dat is geweldig. Daar zijn we heel, heel erg dankbaar voor, want nu kunnen we los. Nu kunnen we gaan bouwen. Oh, dus, yes. Ja, en dit contract dat is ondertekenen is zo'n mijlpaal. Weet je, dat is zo'n ankerpunt van yes, we hebben het en we gaan bouwen. En van daaruit gaan we weer andere dingen doen. En op de horizon poppen ook weer allemaal ideeën op van bijvoorbeeld een tussenjaar voor kinderen en jongeren werken. Zodat zij in de bestemming komen die God voor hen heeft. Voedseltunnels, zodat mensen zelf sustainable zijn. Ik bedoel, dat ze zelf het voedsel kunnen verbouwen. Nou, ze hebben nog wel veel meer ideeën. Maar we willen het op Gods tijd doen en Gods plan. Dus we bidden ervoor. En we willen echt stap voor stap de dingen gaan doen. Dus denk nu niet dat er morgen direct een voedseltunnel staan. En dat we volgende week direct al een gap year gaan beginnen. Maar ja, het zijn wel plannen. En wij geloven echt dat God die plannen in ons hart heeft gegeven. We rijden hier nu door de Karatrapas. En we zijn zo blij dat we weer op de scholen kunnen beginnen. We willen straks praktisch bijbelonderwijs geven bij de weeksluiting. Maar we geven ook seksuele voorlichting aan de oudste groepen. En dat is ook, we denken dat het zo nuttig is. Want nog steeds zijn mensen tussen de 15 en 49 jaar, daarvan is er ongeveer 20% besmet met het HIV-virus. En dan denk je van, hoe kan dat nou? Maar wij werken dus aan dat ze de juiste keuzes maken voor de toekomst, dat ze discipline krijgen. En dat is ons werk en dat is gewoon geweldig om te doen. We willen jullie heel hartelijk bedanken voor jullie enorme betrokkenheid bij ons werk. Zowel in gebed, financiën en bemoedigingen. Hartelijk bedankt. Baie dankie. Wij zijn Jink en Theo de Jong en we wonen en werken in Zuid-Afrika. En sinds 2014 hebben we de stichting Good News South Africa opgericht. We zijn actief in het dorpje Karatra en in de wijde omgeving. Het is zo'n straal van 17 kilometer. En Karatra betekent in de volksmond diep en donker. En veel mensen wonen in diep en donker omstandigheden. En heel veel kinderen groeien op met een verkeerd fundament. Het fundament is al verkeerd gelegd door drugsmisbruik, alcoholmisbruik, seksueel misbruik, armoede, geestelijke armoede. Maar er is hoop. En God wil hen hoop geven. En als ik dan in het Bijbelboek Jesaja lees, in Jesaja 58, dan vraagt God ons de goede dingen te doen. Niet alleen de dingen zoals vasten en bidden, maar ook het goede te doen. En als je het goede doet, zegt God, dan zal er licht opgaan in de duisternis. En dat is voor mij zo'n bemoediging, krijg ik er gewoon kippenvel van. Want duisternis en diep en donker is hetzelfde. Dus als wij met het Lighthouse het licht van het evangelie in deze omgeving kunnen laten schijnen, dan zal het licht opgaan voor de mensen. Wij mogen een nieuw fundament samen met die kinderen leggen waar ze hun levens op kunnen bouwen.
om zo te komen in de bestemming die God voor hen heeft.